Na 40 jaar is het eerste dweilorkest van Nederland uitblaast. De Blauwhuister Dakkapel, sfeermaker bij het reetrieden, spelen van Japan aan Sint Maarten aan Canada. En ze wien de haatact op het vrijgezellenfeest van prins Willem-Alexander en Maxima. Omroep Friesland zucht waarom met de oprichters. De wereldkampioen onder de dweilorkest. Dit is jongens van Blauwhuister Dakkapel, nummer 1. Nou, ze zijn de starterswest van heel Nederland eigenlijk. En ze zijn echt trendsetterswest in wat ze doen. En elke keer weer, als ze er binnen is het feest. En daar komt het op. En dat wordt het toch de jongen ik ben. Zij zijn toch de grondlegger van het dweilorkestmuziek. Ze hebben ook heel veel nummers gemaakt, geschreven. En die gebruiken andere orkesten ook weer. Zij waren hier van Uus en van Orenploegen die nou bezig zijn. En dat toch heeft zij een naam opgebouwd in heel de brood. Dat zij zo bekend binnen dat dat moeilijk te evenaren is. We hebben er altijd verschrikkelijk van genoten, deze muziek. En, er is nog één keer een kans om erbij te wijzen, dat is jong. En we vinden het natuurlijk heel jammer dat ze ophouden. Heel erg jammer. Maar ja, we hebben een cd, hè. En hele mooie herinneringen. Wij gaan naast verzamelen en dan gaan we richting Sjoutje. Sjoutje? Ja, optreden, Sjoutje. Liedje wat we dus uit het hoofd leert, dat doen we Mopke. Nou, en een nummer wat helemaal op arrangement maakt is, dat noemen we een gevulde koek. Broodje poepmuziek, dat is samen wat. En ze hebben een hele soort verschillende benamingen. En iets wat heel mooi is dat de mensen uit hun dak heen, dat is een muzikaal orgasme. Dan hebben we nog het geestelijk orgasme. Zit maar wel een beetje op bepaalde toeren soms. Daar houden we van. Goedemorgen. Goedemorgen. Tomme. Goedemorgen. Wij kennen ook al. Oh, heeft die proef weer weer opvol? Je krijgt het suikerbrood of een krentenbol of nou is het paasbrood. We zijn al wat volk. Goedemorgen. Goedemorgen. De hele dag in de studio maken. 18 nummers op een dag, in één dag. Serieus? We alleen nog even de master en is klaar. Dank je. Onvoorstelbaar. Goedemorgen. Daar was hij ook niet. Goedemorgen. Flitslaan. Hoi. Wij binnen een kapel, maar ik wil een heel soort ego's erin. Maar de kapel stiet altijd voorop. Ze het jit Blauwhuister Dakkapel, maar ik ben de enige Blauwhuister die er ooit bij zitten heeft. En dat zal ik wel zo doen, want het houdt nog op. No? Maar het zijn haast alle jongens uit Snits. Hey, bijzonder goede avond. Goedemorgen. De cd is klaar, jongens. Hij is mixed. Mooi. Is er wel beter? Het moet lijken of dat het niks is. En dat het geen moeite kost. En dat zo doet. Want dat is natuurlijk eigenlijk met elke act die je maakt. Het moet eigenlijk zullen komen dat ze van nou, dat doe het even zo. Maar als dan zo'n avond zijn we van 8 tot 1 moest vullen. Dat is, ik denk dat wel vergelijken krijgt met een stevige voetbalwedstrijd.
fijne sigaar voor je vastkoten. Dit is echt Een hele pure. Sumatra staat erop. Ja, zo mag het hangen. Man, dan heb het begin nog in. Die half. Ja, of. Maar dit waar? Ja. Lekker nou. Kijk wat. Zeg dat er wat door is, of niet? 100ste keer niet. Shit. 100ste keer 10 half, wat zou het wezen? meer. Ja. Meer, denk ik. Maar het verveelt nog nooit? Nee, tuurlijk niet. Dat is een prachtig publiek, nou. Hurry up. Zwieren en zwaaien. Zwiebelen en draaien. Ja. Stap er maar in, niet? Ja. Want dat moest eigenlijk zo lang los, no? Ja. Het echte begin van de kapel luidt op 10:30. Omdat we daar, hoewel we elkaar wel koen, maar echt in 2 ploegjes elkaar getroffen hebben. Nou ja, wij waren natuurlijk altijd met die jongens al te blazen. Al voordat de dakkapel bestond. En dan gingen we naar feesten en partijen en als er een bruiloft was, dan weet ik wat. En dan maakten we daar wat muziek en dan dronken we een biertje en dan hadden we een hoop plezier. En ja, toen kwamen we dus in Tialf terecht. Nou, en dan gingen we op de tribune en dan had dat aan de tijd rijp was, dan rammen we erin, nou. Valt er niks uit? En wij waren de eerste die dat dient, uit de Hollerspie en al die bekende noemers die het meest maasjongen konden. Gaat ook goed. Je staat een tribune hoger dan alles. Nico wie maar Herman en Frank. En wij wie met draaien, dat wie Berlef. En Tseert Verbeek wie erbij zeker en ik. Wij hadden onze trompetjes hadden we onder de jas. En dan waren we bang dat we teruggestuurd werden. Die hadden we verstopt en dat hadden ze niet zien. Dus dan op goede momenten dan er even in batsen. No? En dat ging om een beurt aan hun even en dan wij weer even. Dat ging prachtig. En na de tijd kwamen we bij elkaar in de ijshockeyhal en daar hebben we gezamenlijk staan te blazen. Toen hebben we tegen elkaar gezegd na de tijd, dat was zo'n dikke sfeer daar. Van dit moeten we vaker doen met z'n allen. Dat is eigenlijk het begin. Ja, dat was het begin. Dat was 70, 71. En dan nog de laatste keer, dat is ook wel apart zeker. Ja, dat is nog een heel apart gevoel. Het is voor alles een beetje het laatste, dit hier, omdat je het nou al, ja. Maar ja, Tialf is wel speciaal, omdat je hier begonnen binnen. Ja, hier is het ontstaan. We batsen er volledig heen en als het mat kunnen wij volle loeder als een gewoon muziekkorps. Ik omdat we precies weten wat we willen, hoe is het voor te bereiden, dat is in één keer bats, we vol op het zin hoor. Als je bij een fatsoenlijk korps blaas je oors. Nou? Maar als je op het dik sting in waar en wien, dan moet er wat komen. Oors verwaait het of het. Ja, en daar hebben wij altijd sterk in geweest. En wij ben ik bereid altijd weer om de lippen eventueel stikken te blazen dat het moet, maar het moet stingen. Dat is denk ik wel wat de dakkapel ook natuurlijk hoog in het vaandel had. Niet verzaken. Ik heb wel eens een stuk op mijn lip blazen. Zo gek ging het. Zo'n kracht had hij dan met die longen. Dan ga ik altijd een reservekiel met, want de hele kiel die zat onder het bloed. Dat was net een slachting. Dan koest dan nog spelen? Nee. Dat was een potje bier. Dan koest net meer spelen? En deur af. Ja, we stoppen nooit. Niet om een beetje bloed, nee, tuurlijk niet. Nee. We stel fuelfletters, kist we zeggen. Dat lijkt het net zo, maar we spelen fanatiek en vroeger dronken we fanatiek. Pauze? Pauze, ja. Wij hebben natuurlijk het voordeel dat Nico erbij is. En Nico is net een lopende computer. Dus die heeft al die nummers in een kop. En niet alleen de nummers in een kop, maar ook op een goede toonsoort. Maar als ik een verkeerde toonsoort inzet, dan is de hele ploeg eruit, hè. Dan ben alle grepen anders, hè. Nou, en als er dan 2 of 3 cruisen voor staat, ja, dan krijgt hij natuurlijk doorlachen. Ik denk dat wij samen 600 nummers uit de hollen kennen of zo. En ik voorradig hebben, hè. Spontaan op situaties inspelen. Dat is heel belangrijk. En niet vaste
potpourris. Wat wij weten, dat is dat we beginnen met de triomfmars en dat we eindigen met het Fries Volkslied. En wat ertussen zit, weet net in, alleen dat Nico. Als ik soms 2 noten speelt heb, dan weet je het soms al. Nou, vooral de oude rotten. Die ploffen er meteen bij. En we hebben natuurlijk er ook wel eens foutjes in gekomen, want dan is een aanloop voor een nummer wat wel wat op elkaar liet. En dan zette Nico bijvoorbeeld 2 of 3 noten in en dacht een deel van de ploeg, oh dat is dat nummer. En een andere deel van de ploeg dacht, dat is dit nummer. Maar die loeste blazen, ja, die gaan terug en dan past de oren hun wel aan. De dakkapel heeft wel een hele speciale klank. Er zijn honderden kapellen, maar als je van 100 even een stukje jaren is, dan past de kapel de Blauwhuis eruit. En er is vroeger wel eens ooit in uw zijn, wat je hem dacht, dat is geen blazen, dat is vlokken op instrumenten. Dus dat zijn legendarische uitspraken. Wat is de bedoeling, man? Geen zitten voor niks. Eieren zoeken. Eieren zoeken. Eieren zoeken. Eerste kiwi zijn. Joet besteedt Blauwhuis dakkapel precies 40 jaar. En 40 jaar stonden ze dus op het dak in Blauwhuis, op het Teerskehuis. En Joet hebben wij als vrouwen voor hun een dag betocht om dit te vieren. En het begint met de preem. Ze gaan varend naar Blauwhuis. Wij zijn met de jeugdvervaren net een omstreek een keer in de Harmonie West hebben optreden. En ik speel mee. En na die tijd gaan we naar Bellevue. En toen zit ik daar met iemand aan een glasje bier. Dat wie 22, wie 21 denk ik. Ja. En toen zei iemand wat betekent een stunt. Berlef die wie altijd gek voor zulke grappen, bestond frikadellen eten, kilometers en wij moeten ik wat. Dat we in de tijd van het dak zitten en peelt zitten, huiscontrolehoeken. Al die van die onzinnige records waren te vestigen. En toen bedacht iemand van, nou, we moesten eigenlijk dak blazen. Nou, dan hebben het maar die jongens wat door hand en dan groeit het wat en het die er zoer en die er zoer en dan wordt er een dak zacht en nou ja, zo groeit het wat. Dat wie, ze vonden de vreemdste dingen nu doen en wij doen met dit. Nou. In eerste instantie gaan we gedacht om het hier in Sneek te doen op het Skaapmeierplein. Zijn we bij Skeltema bovenop op een winkel. En nou ja, dan was het zaterdagmiddag, mooi druk natuurlijk in Sneek in de stad. Maar op het laatste moment cancelde hij dat, want hij was toch bang dat het dak kapot zou gaan. En toen had iemand van meer, het via zijn opa had hij dat geregeld, dat we dus op het Teerskehuis konden. 1, 2, ja. Welkom allen op deze feestmiddag van de Blauwhuister Dakkapel. Wij is vregen als Blauwhuister en men van Iemen in een ierpringswutsje te dwaan. En er waren bij zijn, jo hebben haar het eerste hemd aandienen. En toen dacht ik, daar moet ik even hoe nadenken. Maar dat kwam natuurlijk omdat ik die eerste hemd nooit had. Ik zie je me nog zitten op het dak van het Teerskehuis. Maar 4 meisjes van midden, uit je vermidden, die er zitten had. En dan wilden je een record blazen en dat had me dient. En 40 jaar besteden je me nou op het dag al. Een soort willen gaan we gaan, maar ik verdriet terug het wijvallen van Herman en Paul. 2 die erbij waren en die je net missen kon. En dan dacht de 3 weer opnemen. Weten wat je onder elkaar had. Dat is nog zo verschrikkelijk belangrijk in een groep, want anders zie je het net 40 hier volhouden. Ik wens je hem alle een soort willen, maar het besjen wat er in al die 40 hier bad is. Ik dank je wel. Goeie opvolging. Jongen, daar is tien mee bezig geweest. Maar deze keer hebben wij wel wat beleefd. En alles net bij elkaar zag. De Teerskehuis wie krijgt leer. En die paken die weer onnemer in Blauwhuis en die zit in het bestuur.
die heb ik vregen, want ik werkte bij hun toen. En dat wie eigenlijk wel raak. Maar dat soort op het laatste moment, ik werd van ja, maar dat naai en op dat dak. En toen hebben we nog hut uitsteeds van al je rond vlierbedekkingsstuur ophellen. En die hebben vanuit de liftskacht kwamen erop. Dus toen hebben we dat eerst al uitrollen, dat hij dat vertrouwde dat wij dat zien. Ja. Toen werd dat natuurlijk bij die bewoners werd het bekend. Dat wij daar op dak, die begonnen al te kreunen. Wat wordt dat voor herrie en dit en dat en dan gaat het met dat tukje en zulke dingen. Nou. Maar toen is hij iemand onderdoken. Die kon ze niet meer bereiken om het af te zeggen. Niet. Nou, dat was wel een slimme truc van hem natuurlijk. En toen stond er maandags uw naam in de krant, zeg maar. Dat weer een kop in de krant, Blauwhuster Dakkapel, vestigd wereldrecord. Dus uiteindelijk heeft de lauwe krant heeft u de namen gezorgd. De sfeer in die I-stadions is gewoon geweldig. Mensen zijn allemaal met elkaar en wat verlangen dat er een rieder op baan staat, dat is net belangrijk. Als er hier een wereldprestatie levert, dan is het feest. Dan wordt dat gerespecteerd, dan wordt er van genoten. Nou ja, en dan maakt jou wij er nog een extra tintje jongen. Zo dat reetrieden van Joertendai is net meer te vergelijken met vroeger, zeg maar. En dat het die boetepannen wie het kan, dus dat is leuk dat er dan wat gebeurt. En dat hebben wij natuurlijk prachtig invult. En dat is ik van een deel stafval, maar ja, wij in het rieden hebben altijd wel opzacht en het voelt bij elkaar en dat past bij elkaar. En saai is dat groeit en ontstien je. Er waren natuurlijk een heleboel mensen en daar liepen dan wel muziekkorpsen rond. Maar dat waren dan marsjes en dingetjes. Maar wij speelden dus top 40 stukjes. Want dat was leuk, dat sloeg veel meer aan natuurlijk. En carnavalshitjes en zulke soort dingen. En dat is daar gewoon groter geworden, maar het ontdekte T-half. En daar had natuurlijk die televisie ik een hele rol in spelen. Als die oudere opnames van het eerste dat het ontdekt wie ik, dan vinden er heel soort beelden van die pauzes van het publiek en us. En die stemming op de baan wordt erin gehouden door de zo welbekende Blauwhuster Dakkapel hier uit Friesland. Deze jongens voelen ook precies aan hoe de sfeer hier is. Die anticiperen daar prachtig op. Dat u ook een tuinfeestje willen hebben en lol willen maken. De Blauwhuster Dakkapel is de naam. Kost een slokje. Ja, en toen maar 1 dweilwagen vroeger. Nou, dus dat had een hele lange dweilpauze. Dat was dan niet een kwartier, maar het was het dubbele. Het was een half uur. En in die tijd, toen dat helemaal nieuw was, nou, dan kreeg je een reclame van hier te Gunther, nou, want daar waren we best lang in beeld. En die kiel, dat spreekt natuurlijk verschrikkelijk aan. Dat lui onthouden dat. We hadden niet gewoon een boerenkiel, maar een Friese vlag. Daardoor ben wij vooral vanuit de ijsbaan en het voetbal zo herkenbaar in beeld geweest. Maar die televisie, dat is gewoon, maar wie hier dat betekenen kan. Oh, hey, zij ja. Ja, helemaal weer. De voorzitter. Mooie dame, ik stond er ja, op de tafel. Wel, ja. Dat was ook geweldig bij Willem en Maxima. Ja. Ben ik 's morgens 7 uur uit bed beld door Edwin Evers. Wat heb ik gehoord dit en wat dat niet gebeurd op het Bok- en Geitenfeest van Willem en Maxima. Ja, ik zei dat maar wel helemaal niet verklikken. Want het was allemaal hartstikke geheim, hè? Eerst zo moeten die zo nemen, want de meesten die stemmen ook zien of zo. En toen had een Agricola, die zit eerst in Lauwerswold, die had dus een extra vragen van jongens, dit mijn baan, Sasa. Nou ja, en toen wien ze het al even voor. Toen bleek het dus dat dat zeg maar, een vrijgezellenparty was met allemaal vrienden van Maxima uit Argentinië en van Willem-Alexander van hier uit Nederland. En dat was in Madurodam. En toen dachten we staan daar op een hoekje en die koninklijke familie die loopt even langs en die zwaait even, dat zal het wel wezen. Nou. Maar we waren een hoofdact. Ze stonden zelf met z'n tweeën voor Oosterdazen. En Pieter van Vollenhoven wie net te horen. En Falco Dam zit ervoor bij van dit en Macasali van de figuren. En Beatrix en Margriet die in te mij. Nou, dat weer machtig. Ja, dat was heel geweldig. Ja, bliksem.
jammer was, we mochten geen foto's maken. Want dat was van tevoren altijd van jongens, geen foto's. Willem-Alexander op een gegeven moment met de bordjes, ja, zakken en geweldig. Hij hier er wel bij kennen. Ja. Nee, maar toen liepen wij eruit en dan speelden we Houden van Oranje. Weet je dat dan wel? Ja. En dan stond ze, maakte een ereboog en dan pakte een vrouw die bij de hand. En dat was Beatrix met dat. Die zei van, wat een knap stukje muziek hebben jullie. En die trilden ze helemaal. Wat een knap stukje muziek. Emotie, hè? Die half van wij van een deel mooi maken. Die sfeer sloeg gewoon, ik ben de meest in huis. En dat is nou al hier het zijn draaiboeken en we hebben zelfs al een speciale persoon van mij die een eerke in heeft en die het exact zegt van stop, beginnen, ho, weet je wel. Dus dat is helemaal voor de spontaniteit is er ik wat uit. Ik weet tot elkaar, NSB, Doekelo Terpstra ook, die mocht hier misschien toch wel met hen, die hadden sfeer nooit maken, die moeten bij ons komen om tips te krijgen. De meeste met meisjes jongens zijn, ze moeten het zelf doen, dat is het mooiste. Net dat ze van maken worden, ze moeten zelf mooi van mij zien en het idee hebben dat ze het zelf mooi doen. Nooit meer opgedolder, niemand kan onderweg. Til maar, alles wat nieuw, de keuken en de kamer. Til maar, alles wat nieuw. Mijn vader, oh, dat was één stuk muziek verzeld, no? Van opera waar hij gek van en operettes en van korpsmuziek. Hij had 51 jaar had hij dan bij het Stedelijk Muziekorkest blazen. Maar hij was wel één stuk muziek, no? Dat hij in de kerk natuurlijk ook wel hoort met zijn begrafenis. No? Want, die was bijna 97. No? Toen we dat schildersfeest houden voor 75 jaar bestaan, dat de oprichter dan al leefde. Ik had altijd denken om geen flauwekul. Je moet er wel bij wezen. Ja, zo komt wel goed, ja. Niet dus. Schilderen was niet de enige kleur op zijn levenspalet. Hij was een groot liefhebber van muziek. Het is niet voor niks dat boven zijn bed een prachtige foto hangt van het Blauwhuster dakkapel. Die dacht later die blazen hem zo de hemel in. Pa Silvius, de godvader van de kapel. Hij heet 12 band en de laatste 6 spelen al hier en hij wil het gek van de muziek. Er werd altijd zongen, er werd altijd muziek maken. Ja, die man had de kapel net bepaald, maar die had er ook een beetje bij. Nou, toen hebben we in de Roomse kerk de blaast. Nou, dat wie ik een hele mooie begrafenis. Hartstikke leuk was dat, ja, dat al die jongens dan, nou, ook weer compleet, hè. Dan kan je kijken van hoe ploeg dat is. Nou, maar bij minder tijd dan ben ze er ook. Voor 100%. Dat was natuurlijk eigenlijk een beetje een soort met familiereunie. Maar ook muzikaal natuurlijk gezien iets speciaals. Theo Brents die schreef dan de laatste, nou, ik denk de laatste 12 jaar, 15 jaar schreef dus arrangementen voor ons. En die had dus gauw eventjes een sneeklied verwerkt in een Mars de Funèvre, zeg maar. Prachtig was dat, ja. Had hij heel mooi in die Theo Brents. Had hij heel mooi in verwerkt. Even een rekel van het sneeklied. Nou, dat hadden we wel gehoord. Goed, hij gaat dicht. Tweede verdieping. En zeven dan. Gewoon deur drukken. Ik wacht even.
Uitblaas. Muziek is gewoon een geweldig mooie hobby. Om te dwaan, jongens even thuis eventjes blazen is mooi. Maar mooi met kafut is prachtig en dan die muziek mooi zien. Maar je moet naast je werk moet je wat oors hebben. Ik bedoel, die eens met voetbal, de oor is met biljetten en wij weer dan bij deze kapel. En ja, dat is een gigantische uitlaatklep. Als ik deze met het werkleer hier en ik hier wat pindakaap, ik kies onder de douche en ik kies erheen en kost jongens fluitje weer thuis. Zo simpel is het. En meer hoeft het net te wezen. No? Dat is voor mij, ja, dat is een club waar je bij je. En dat is belangrijk in het menselijk leven, denk ik. Als ik korps trompetist ben wie bij Wilhelmina of bij het Stedelijk, dan heb ik alleen dat hand, maar heb ik nooit zo de wereld in West. En ik mezelf net zo kwijt kennen. Want dat is precies aan die noten van het papier. En ook kist er bovenin spelen, kist er onder de troi in, maar maak eens maar al muziek en vermaak eens voortmeisje. Nou, dat vind ik toch wel het wezenlijke. We hebben wel eens een keer een man gehad uit Emmeloord, was directeur van een vrachtbedrijf. En die belde mij op, van wil je daar ook spelen? Nou, ik zei, maar ik even in de groep, net als altijd. Toen zei hij, hoe is dat toch dan mogelijk? Jullie kunnen vragen wat jullie hebben willen en dan doen jullie het nog niet. Nee, maar ik zei, dat gaat niet om mijn geld. Het moet wel leuk blijven. Nou, het is hobby. Nee, de riek hebben we er niet van worden. Maar ook niet armer. Maar wel heel erg riek qua gevoel. En qua vriendschap en muzikaliteit eigenlijk, ja. Ja. Dankjewel, publiek. Dan liep hij in.